Deze wilde Frieske bever zwalkt hier al meer dan een jaar om, alleenig. Van haalstudenten hebben 40 zakkundigen en belanghebbenden vregen wat we onmatten met het best. Zet er een rapport toeskreun, maar de bever begelijk zich aan een partner helpen worden, of net? De meeste mensen zijn van laat het maar spontaan gebeuren, ze komen wel. Maar goed, er is ook een optie en zij is van om dit eens mijn best wat je zet, om die een beetje te meten te komen. Er worden bijvoorbeeld in Limburg ook wel eens beesten voortvangen als ze op een totaal verkeerd plak zitten. Nou, breng die maar hier, dan helpt het een handje. De kans leidt er nou, dus waarom zullen we daar geen gebruik van maken? Dat is ook een optie. Hier rond de A6, dicht bij Sint-Niek, zit de bever nou. Het bewijs is oeral te sjen en net alleen nog op dit plak. Hij zwemt al van het Tjoekemaar tot aan de Brekkenta. En dan gaat het Prins Margrietkanaal helemaal in een eindel. En 14 dagen later dan is er samen weer ergens oors. Maar deze contrain van Midden-Friesland, dat is echt zijn leefgebied even. Ian, en dat het goed gaat aanstonds nog volle meer bevers, kennen verkeerswaardigheden, begrijp zo'n bjem. Maar dat is net alles, zodat dat bleek niet ondervindings boeten Friesland. Dan moet je denken aan vraatschade. Die beesten die hebben natuurlijk een paar flinke tosken en ze knagen bij hem om. Dat is bij iedereen wel bekend. En dat kan natuurlijk ook wel eens een beem van een particulier wezen, of een beem van een boer, of een beem van een fruitteler. Goed, dan ga je skiën. Wat ook gebeuren kan is graafschade en het feit dat ze burchten en dammen bouwen, waarmee de wetterhuishouding soms wat in de war rijdt kan. Maar dat zal in Friesland net gebeuren, omdat we hier haast geen stremend wetter hebben. En omdat bevers vooral natuurgebieden liekje op te zieken, zal de ski ik wel afvallen. Er moeten wel afspraken maken worden in het geval dat het toch misgaat. Dat geldt ook voor de bescherming van de bever, want er binnen nog kniepenpunten. Vooral ielvoegen. De ielvoegen dat is natuurlijk finest. Kijk zo dat de otter erin versoepen kan de bever de versoepen.